Ja, vandaag zijn we te gast bij Landgoed Moerslag in Sint-Geertruid bij Maurice Ubachs, een ondernemer die gelooft in duurzaam toerisme en duurzaam ondernemen. We zijn hier op Landgoed Moerslag in Sint-Geertruid, IJsselmargraten. Landgoed Moerslag bestaat uit een aantal monumentale vakantiehuizen, een eventloft en een 5-tal natuurlofts met ieder een eigen thema. Alle woningen zijn volledig nul energie. We hebben dus behoorlijk geïnvesteerd in duurzaamheid, triple glas, extreme isolaties, luchtdichtheid. We werken met warmtepompen, we werken met zonnepanelen, warmtepompboilers. Eigenlijk alle energie die we hier opwekken en gebruiken, die doen we middels zonnecollectoren zelf weer terugleveren. Als je investeert in duurzaamheid, dan hebben ook veel mensen het altijd over de terugverdientijd. Heb jij daar ook rekening mee gehouden? En zo ja, wat is dan de terugverdientijd? Of is dat niet van belang? Ja, Xavier, dat is misschien een heel raar antwoord wat ik nu ga geven. Ik vind die terugverdientijd niet zo heel erg spannend. Okay. Dit is natuurlofts. De concepten die hier staan is zoals wij zijn. Wij staan hier volledig zelf achter. En of die terugverdientijd 15 jaar is, 5 jaar of 7 jaar, is in een bepaalde mate belangrijk, maar voor ons niet het allerbelangrijkste. Zelf zijn wij bezig met de ontwikkeling van autarkische verblijven. Je moet je voorstellen, een autarkisch verblijf is eigenlijk een verblijf wat eigenlijk als een standalone kan functioneren. Dus je hebt geen watervoorzieningen meer, geen energievoorzieningen meer. De ruimte, het recreatieverblijf, zorgt daar zelf voor. Wat is hier in die toekomstplannen? Wat kan de rol van het LIOF daarin betekenen? En we zijn samen aan het kijken wat wij voor elkaar kunnen betekenen. En wij hebben daar gewoon een heel goed gevoel bij dat dat allemaal goed gaat komen.